Ja, ja, dan gaan we nou even verder op het Oerol Festival. Ik vind het nog niet hoor, hè. Al die kokerelen. Hé, wat hebben we daar? Hé, mevrouw, zorg eens wat we daar hebben. Oh, dat is, ja, ik zag helemaal papiertje, we hebben dan binnen, dat is... Nee, dat papiertjes, hè, maar hij zit er zelf. Ja, nee, dat is Jan. Dat is Jan. Ja, uit de Rode. Ja, die hebben we achteraf van die naam. Ja, die staan. Ja, Jan die is nou theater, Jan uit Afghanistan in Slavski. Ja. Maar ik had heel theater. Oh, de man net maler, wat een nou. Er staat hier op Oh, papier. gek, maak het maar theater. Het is wat theater, staat er. Wat theater. Theater uit de Misschien wil Rode. je even mijn praten. Ja, ik vreemd Jan. Nou, goeie Jan, wees. Hey Jan, kent mij nou wel? Boervrouw en boervrouw ben we. Nou, ik ben allebei in één keer, maar dat is wel... Ja, nee, vanzelf ken ik hem nog wel, ja. Maar ik lees... Hey, ja, wat is er? Ja, maar nou, ik lees, Jan, dat het Ja. dus een frikandellen-act. Frikandellen-act. Ja, dat is het, hè. Frikandel speciaal. Ik had dat maar toch, want ik ben nog werkgeleerd en ik dacht van, dan maak ik maar theater. Hè? Dacht ik, ja joh. Nee, maar ja, en wij ben ik erbij zijn, die frikandel opeten. Ja, Ja, van je wat saus erbij, en zo. dat is haar. Ja, lekker. Nee, maar ik mijn siepeltjes erbij. Ja, dat kan al, ja, maar ik vind mijn pinda ik nog wel lekker, hè. Ja. Mijn pinda. Maar oorlog. Nou, oorlog, ik kom krijg uit Afghanistan mooi, dus ja, nee. Ik heb een beetje een trauma, hè. Ja, gewoon wat een trauma. Ja, ik ben flink onder de hankers, hè. Ja. Nou ja, maar dat... Jo net dan? Nee, boervrouw wel. Ja, de boervrouw. Ja, Berenburg, Ja, dat wel. Dat is weer. Oh ja, Berenburg, ja, lekker, ja. Nee, dat mag ik graag. Maar goed, ik heb mij wel 12 flessen thuis erop, hè. En dan geen sinaasappelsap, nee, hè. 12 flessen Berenburg. Oh, nou, dat is behoorlijk, hè? Oh, Ja, ik heb er ook nog maar één op, dus ik ben aardig nog toen. Maar Jan, maar kunnen wij dat frikandeltje even zien? Ja, ik doe nog mijn frikandel, hè. Ja, leuk, hè. Ja. Ja. Maar die frikandel, die heb ik wel in mijn broek zetten. Dat is de mop, hè. En dan loop ik meer rits hier en dan komt er een frikandel. Oh, maar jullie dan niks speciaal? Nou, dan moet de joden maar vermoord. Ja, oké. Maar nee, maar ik zag al die van die plastic. Maar boorvrouw, hier is niet... Ik heb nog een rits hier. Ja. IKK. Ja. Ja. Nee, dat komt er gewoon, ja. Nog zo gewoon. Maar video van mijn frikandel aan. Dat is heel speciaal. Ja. Ja, dat is speciaal. Maar best een hapje goed nemen, ja. Oh, een hapje, we hebben net. Nou, we hebben net een hapje, hè, maar... Ja, boorvrouw. Oh, dat koe minder. Ja. Ik geloof dat er saus erbij komt. Ja, wel. Nou, dat is speciaal. Oh ja, daar komt hij aan. Oh,